zijn wij in het allerliefste vissershaventje van Europa. Laaksem. Ja, en Joert ben ik met Eke Piersma. En Eke, van waar was je eten sieren? Nou, ik wil Joert eten sieren met die van mijn mem, Jannie Koopman. En waarom is dat dan Joert zo bijzonder? Omdat mijn mem een echte troszetter is. Want ja, Jochen hier Flinton is hij plotseling overleden aan een drielsongeval. Ja, en daarna had ze alleen maar wist vuist alle gek, maar ik van mij. Dus ja, dat was gewoon heel bijzonder. En dat ze alleen maar aan u stacht had. Nou, maar dat is een bijzonder verhaal. Daardoor jaren we Joert volle meer. Maar eerst gaan wij uit op visk. Op Laaksemerbad. Eke, daar leidt de boot. Hupsakee, erheen. Een goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Ja, Wij zijn er klaar voor. Start de motoren, terrassen los, jongens, kom op. Aha! Hoe krijg je eruit, joh? Ja. Wat een gegrier. En dan moet ze mee meten? En dan moet er even met. Dan kan je toch even meten. Het is laaks met bot en die met 28 centimeter lang werd. Gewoon met er te wet. Stilte. Waarom is die Laaksemerbad nou zo bijzonder? Omdat die Laaksmerbot op een huddegroen leeft. Die zit hier altijd, die bloed hier, wat omzweven met vrouwenzon. Ja. Voor de Gastelonse kust. Ja? Mooie huddegroen. Ja? En dan is een mooie blanke vis en hij heeft niet die groenige smaak. Dan als er op een sliek zeg maar, leeft. Ja, in de zachte groen. Dan krijgt er een groenige smaak. Dat vind ik wel mooi even. Het is heel mooi blank. Ja. En als het dan bruin is, betekent dan dat u de drek waar komt? Ja, dan heeft het lang die kwaliteit net dit meer. En dit is ook mooi blank. Ja. Het ligt wel dat er van haast, Jan. Ja, dat hoor ik. Hij aait er ook in. Elke vis weet. Ja, Elke vis weet, ja. Prachtige vis komt met. Ja, geweldig, hè? Nou, dan moeten we ze maar even fileren, ja. Maar even het mes. Even met mes erin. Maar het zal even deeg als eerst. Ja, we zullen Dat eerst wordt even een dimmen. Ja. Nou, dan nemen we even een afscheid. Lekker eten. Scherpe messen. En die messen die maak ik een beetje soepel werden. Want ja, als je net soepel bent, dan kan je net over de graad hebben. Dan snijd je achter die vinnie en dan goed jip insnijden. Zo. Oké. Dan de punt van het mes. En dan in één keer naar achteren daar. Dan laat je er al los, maar mesje. Ja. Dan moet je het hobbeltje even nemen over de graad heen. En dan pakken we het tweede gedeelte. Hup, xa. En dan laat je het los. Nou. Zie je het? Ja. Dan maken we hem nog eventjes het vel eraf halen. Dat is het zo. Zet het mes zo deel. Insnijden. Veldje vasthouden. En over het vel heen een schraapje. En zo eraf. Oké. Hupsakee. Een lekkere filet. U's Eke had de contacten. Dus beste meisken, zij gaat nou haar mem verrassen. Die weet wanneer het. Doe voorop. Hupsakee, ik kom eraan. Goedemorgen. Wat is dit voor feest? Hou op, man. Ja, ik ben Mem. ook, joh. Ja. Ik heb een verrassing voor mem. Oh. Want, nou ja, zoals mem weet, hij is nog een Evelien Hoyt overleden, mem haar man. Ja? En nou ja, daarom hebben we een hele moeilijke tijd gehad.
En en toen heb men me eigenlijk altijd voor ons alle gewist. En in het bijzonder heel erg trots zetten en alleen maar de schouders onder houden om ons te ondersteunen. Ja. En daarom heb ik een verrassing voor mij georganiseerd. En ik doe het samen. Maar Nou, niet inderdaad. Wat gaan we hier? Jeetje, Nata. Rijtse. Wat kan die vooral je gillen, hè? Hey. En waar gaan we hier? Rijtse, maar litte man, hè? Ja. Doe raak. Dat is ook zo. Nou, wat vindt dit net een fantastische verrassing? ja, helemaal. Man. En Wat zijn we nog als je beleven? dit direct al geen kroeberij vanzelfs. Maar beste mensen, wij gaan Joet eten zien voor deze bijzondere vrouw. En dat doen wij met Fisk, met laakse met bord. Nou, Jochen en Vlien is dus hij dus met mijn man dus overleden. Aan een slim bedrijfsongeval. Want hij was dus van plan om de uilenboeren op te knappen die dus op het dak zitten. En die worden dus van tevoren helemaal weer verven en weer opnieuw even een mooi ruzie aan laten. En hij dus met treppers het dak opging. En helaas ben de treppers dus begonnen te schaden en is hij bij het dakdeel vallen. Toen bleek hij dat er van nou nek niveau vlammen weer. Dus ja, dat er eigenlijk geen mogelijkheid meer weer dat er ooit weer eens iets bewegen zou. Nou, en na 2 dagen uiteindelijk bij ons nog wisten wij is net er ook toch onverwachts overleden. En dus met alleen maar zelf futcijferen en muis bezig wist. Dat het muis ging en dat het muis wel goed ging. En ja, maar onze dingen die er gebeurd binnen, verhuizingen, altijd oorlogs dingen voor iedereen klaar. Wie vroeg eigenlijk iemand die net van op je aan jaren woe. Ze heeft haar bed en breakfast, ze helpt je nog maar op de beukerij. En voor u zal je passen er wel eens op, of ze gaat je daar nog wel heen. Dus het mem is altijd actief. Joet stiert er op het menu een lekkere carpaccio. Italiaans gerecht, hè? Dat maakt het van ossehaas. Dat maakt heel tin. Dat lees ik straks even uit. Ja, dan redden we weer onze laaksemer botjes. Piep, piep. Hij ligt wel een beetje op rijtje. Het is een beetje een scheef onderbekje. Ja, want mensen, deze laaksemer bot, die gaan we Joet stomen. Dat doen we maar. Prei, worteltjes, lekkere kruiden en dan doen we bij moksels. Ja, en onze moksels komen vaak uit Zeeland bij. Ze zijn geboren in de Waadzee, dus zo frisk als het maar kan. Carpaccio, dat zei de Italiaan. Friesen, zei ze. Carpaccio. Nee, carpaccio. Want het is een Italiaans gerucht van rauw vleesmak. Joet hebben daar ossehaas voor. En dat gaat zo. Je snijdt een liets biefstukje. Dan lees je dat in de tasje. Dan vertel je buren dat je er bent, want dit slacht erin. Ja, maar eens. Heel dat plat slaan dat het helemaal tin is. Eke, doe ook even een keer. Ja, best. Let er maar nou, hè? Dan denk je dat slaan dat samen wat is. Nee, maar het maakt een beetje tin reken. Zusje. Hij is nog iets te dik. Hij moet echt tintje. Zo doe je dat. Sla maar dat spul. En dan is hij mooi tin. En dan koud, lekker de truffel erop. Maar een heerlijke frisse salade. Een geweldig voorgerecht. Deze tafel erbij, Sa? Ja. Meesken grietjes, wat een gadelijk plakje. Ja, mooi nou. Wat is dat, hè? De vluizen. Ben dat de vluizen? Ja, zeker. Had je voor me hoor, hè? Hey. Nou, zeker weten. Zeker? Ja.
Die broer had hier een eigen plaats. Ja, klopt. Die is boer. Ja, Die andere broer is ik boer. ja, Dan haast nog een zusje. ja, klopt. Wat doet die? Die werken bij Edukans. Die doet werk voor het onderwijs. Die doet het onderwijs. En wat doet je eigenlijk? Ik werk op een zorgboerderij in Oudemarm. Bij me al andere beperkingen. Oké. Hey, en wat binnen nou de specifieke kenmerken van die mem? Nou, dat is mem zorgzaam is, erg lief, altijd voor iedereen kleerstiet en nooit nee zeggen kan. Er altijd voor iedereen is. Is ze er altijd voor iedereen? Ik op een pleetje, Jerk. Ja, dat is zeker zo. Ja, ze is op een plaats altijd aanwezig wanneer het nodig is. De heren doekins hier. Ja, en overal nog wel lezen nog en dan onder de kei. Ja, melken. Melken, ja, volop. En dan ben je 63 hier en dan ben je nog zo volop in actie. Ja, maar dat is haar leven. Ja, nou wat mooi. Zijn die En dan komt ze hier op een fiets. Ja, klopt. Vanuit Wiekel. Ja, dat doet ze meerdere keren in de week. Fietsen. Ja, ze fietst ook meer dan dat ze de auto gebruikt. Nou, dat weer nog wel aardig een mooie fiets dan voor haar. Ja, zeker weten. Maar weet. Hey, wij moeten die tijd net vergniemen, want Nee, zeker Azen niet. komt het thuis hoe het moet. Ja, We moeten nog moksels aan, we moeten de vis nog even aan. Gadelijk plakje bij de fluizen. Wij duiken de keuken weer in. domme. Nou, ik. Gnieten snijden, er mag wat gebeuren. Ja. Er gniet niemand even snijden worden. Nou, en best. die doen we bij de vis. En als je, dit kennen we wel aan, want dat gnieten dat is, nou dat kennen we voor. En dan mag je het eigenlijk de sokkenstikken snijden. Zo. Is dat? Mooie reepjes. Die doen we haast onder die vis. Dan wil ik er graag wat wattel bij doen. Ja? Dat is zo'n lange stikken wattel, dus zo. Lange stikken wattel. En die sierstelen, heerlijk dan. Mooie garnituur erbij. Want ja, is maar sjen, dat ziet er heel feestelijk op. Als toch dat even waar was, dan doe ik de moksels even. Moksels uit de Waadzee. En daar zit van dat heerlijke zeewater op. Dat maak je nooit verdwaan, want daar zit alle smaak in. Maar is maar sjen. Heerlijk zeewater. En daar sieren we die mossels in. Maar een beetje witte wien, droege witte wien, een glasje. Dan komt erin mokselknieten. Nou, wat is dat? Nou ja, daar zit lekkere frisse laurier in. Watteltjes, selderie, siepeltje, een stukje prei. En dat doe je onderin de pannen. De mosselen, die komen er bovenop. Met speciale mokselplantjes. Dekseltje erop. En op het vuur. Hoe ligt het van? Ga je alle vingers nog? Ja, zeker. Haast net meer. Nou, prima. Want ik doe de laagse met bad even en die gaan we stomen. Ja, best. Kerst ik wat bakken, hè? Maar stomen is het een beetje lichter. Lekker maar die stoof de breiden bij in die water. Zo. Ik had ervoor een speciale gatsjespannen. En ja, dat met een stoompan, hè, dan kun je Ja. allerlei dingen mee doen. Als je dat niet zet, dan hebben we hier onderin hebben we die, nou ja, dat is leuk, dat doen we wien in. Ja, voor het kent hartstikke oorlog, droegen we de wien in. Dan ga ik hier. Zo, hier zit ik met breien mee, zit ik kroeden mee. Beetje dillen, dus dat is iets kroed, wat peterselie stikjes, toch? Ja. En dat doen we hierin, onderin, zo. Maar ik moet een beetje water bij, dat is niet zo slim, zo. Hup. En dat gaat dan sieren en dat gaat mooi stomen. Dan doe ik een Ja? hele beetje, misschien, zo, hele beetje. Ik heb een beetje, zo, een beetje onderop, zo, zo. Dan pakken we die vis en dan leg die op die boete, zo. Beetje zout en pieper. Nou, dan mag je de wattel nog even snijden. Ja. En dan ben je wel een hele eind. En de mossels, die ben klein, zo, of we er nog niet uit krijgen, als ze er los in lezen, zo. En als ze de zuiver krijgen. Lekker. Nou, dat zou best. Ja, best net zo mosselachtig. Ik heb nog nooit gehad, dus dat wordt mijn eerste keer. Friesland. Eke Piersma geeft onder de moksels. Ze durft wel, hè? Ze durft wel.
Maar Lekker. deze doen we erbij. En die moeten we nog even pellen. Dan kunnen we buiten even van op het terras. Mensen zal lekker haspel komen. Nou, dat denk ik wel. Skink maar een lekker glas wien in, hier. Nou, ik even een appelsapje. Wij hebben een glas wien van Memmel in schoen. Ja. Dan mokselpannen erbij. Nou, weet jou hier. Mensen zou wel komen, denk ik. Nou, dat denk ik wel, ja. Nou, jouw idee. En mijn man ook mee. Ah, misschien, daar is al. Ja. Hoi! Kun je maar even bellen, Jannie? Ja, best. Zal ik je eens even helpen? Nou, dat is net verkeerd, hè? Zo. Welkom. Nou. Ja, haast in eigen huis. Ja. Hè? Hallo. Hallo. Dan hebben we de dochter. Nou, hier. Jannie, Ja? dit is een toastburg, of net? Zo. Proost. Zo. Wat een gezellige dag. Zo. Een verrassingsdag. Dacht ik, ja. Of net? Ja, zonder Hartstikke meer. leuk. Zonder meer. God, het smaakt goed. Ik wil er ook wel wat mossels bij hebben. Ik heb ook wel even tussen. Was toch dat even van met waar, hè? Ja, tuurlijk. Tja, ik ga hier dit is altijd maar handig, nou, want dit is het deksel. En in het deksel kun je altijd mooie schelpen van. Dus de schelpen die kun je hier mooi in. En dan ga je ze even niet. Als ze nou voor mij even sa. Derde mocht ze niet doen. Die sa. Ja. En ondertussen net te vallen opeten. Want ja, je snapt het natuurlijk wel. Want dan bedoel je er niks voor. Nee. Was dat van mij waar? Ja. Bed and breakfast. Ja, jong. Nou, bed een brochtje, hè? Oh ja, natuurlijk. Het is zo fris als wat natuurlijk. Nou, ik wil maar zeggen. In Gasterland Ja, natuurlijk. zeker. En, hoe lang doet het al? Dit is het hier. En bevalt dat je wat? Ja, leuk. Ja? Leuk. Ja, je moet je alle randen meesken en het is altijd weer een verrassing wie er om de hoeken komt. En Dus dat in de dan beide was ik nog partijen. gastvrouw wezen. Ja, mis. Dat tussen toch. Ja. Door heeft een kleurrijk leven. Ja, loopt wel. Ja. Dat krijgt wel Verandering een verspijs, invulling. hè? Dat heeft wel een invulling. Jawel, Dat heeft wel een jawel, invulling. jawel, jawel. Ja. Ja. Want we hebben hier, daar heeft het smoor er ook. Oh, ja. Of is het zelfs van net? Nou, een mees, ik bedoel op een stoel zitten, daar heb ik jou je nog van. Ik al te meesten. Ja, ik nou, wel. hartstikke Dus. mooi. Nou, wij houden van deze actieve mensen. Oké. En wij wachten tot het hele gezin bijna compleet is. Want al die Aha. oren komen ik. Nee, dag. Dan is je maar ekenen maar eventjes een beetje lekker. Ja. Noffelijk zitten in het heerlijke Sintje. Maar dit fantastische uitzicht. Ja. Want dat is het, of net? Zonder meer. Ik zal even voor deze mensen de laatste hoorn lezen over een fantastisch menu. De Carpaccio. En hoe maak je dat? Dat gaan we al zien. Maar nou even de laatste dingetjes. Er komt een heerlijke truffelmayonaise. Die doen we eronder. Een cirkeltje maatje. En nou is het even een trucje. Even in één keer erop lezen. Zo. Dan een beetje frisse salade erbij. In de midden. Dan komt er natuurlijk bij de enige echte olijfolie. En even de vinger erop en druppel je. En ja, en de Italianen nemen Parmezaanse cheese. Maar ja, wij zijn in Friesland, dus wij doen een oude Friese boerencheese. Een beetje hier, dan maak je nog een iets knapperig denk je bij, maar een croutonsje, pepermondje. Nou, Nou, zo wel. ja, alsjeblieft. Nou, dank u wel. Een Italiaans voorgerecht. We waren u in Italië, maar we zitten onder de vleuzen. Lekker glasje wien erbij. Maar ja, we zitten wat oren mensen aan tafel. Ja, hè? inderdaad. Vertel me eens eventjes. Waar is waar? Dit is dus mijn broer Hans. Daarnaast zit Jansje, mijn zus. Nou, dat is mijn broer Noah, die dus steeds om me zit. Nou ja, en natuurlijk mijn man, Jannie. Wat een fantastisch stijl hier bij me. Ik zou zeggen, we laten het in dit geval net warm worden. Nee, ja. Lekker eten. Nou, Dank je wel. is Dank goed. je wel. Lekker de truffelcrème eronder. Wat een verwennerij. Heerlijk. Ja. Beste mensen, onze bouillon voor de laagste met bot, die kookt. Ik ga de laagste met bot, mijn moksels,
Die doen we zo in één keer daar bovenop. Dan komt die stoom terug die gotsiespannen heen. Dan doe je het deksel er bovenop. 2 minuutjes, want het is een hele tere vis. Hier hebben we de prei. Die doe ik nog eventjes in de wok, maar een beetje boter. Net te lang, tot het wat knapperig is. Kijk hier er al. Dan ga ik er nog bij heerlijke puree. En die puree daar doe ik nog in een beetje verse delen. Heerlijk. Want ja, je man die moet haast nog melken, dus er moet natuurlijk ook een beetje erpels bij. Eke, kom maar even bij. Doe eerst even een beetje puree op het bord. Niet zo druk. Doe dat maar bij alle borden. Dan doen we er doorheen. De prei, die ligt er gewoon zo heen vallen. Dan doe ik even een peer van die mooie linten. Maar wortel. De laakse maar bot. Zo. Mooi de bob op. Een beetje saus eroverheen. Weer hoogstens eromheen. Beste mensen. Dit is Joert op een jocht. Lekker eten. Zeker weten. En het leven is echt te kwaad om dit net te eten. Dus eten wij laaksemerbad. Mensen, lekker eten. Lekker eten. Lekker. Ik word net overdreven, maar het is hartstikke lekker. Ja, het is een hele combinatie. Ja, super. Echt super. Nou, willen we eigenlijk nog even een liedje uitzetter doen. En daarvoor moeten we nog even naar de stal, of net Eke? Ja? We gaan nog één liedje denken en als we daar alle keer nog even bij wezen kunnen, nog een verrassingje eromheen. Oh, met de Nou! Dan mag het eventjes! Vertel dan eens eventjes, was Toon wat die mem nog even regelt? Nou, omdat mem altijd zo wat fietst. Oh, En wij dachten, nou ja, mem is misschien wel staan een sportieve fiets. wel. Nou ja, bij deze krijgt mem deze fiets als cadeau. Nou, Toen bij deze zo mem. dat is heel Hallo, leuk. Ja. geweldig. Nou, wat een mooie fiets, Mooi. Mem. Het beste hoor. Dit weer een fantastische aflevering van Lekker Eten maar Rijtsen. Dankzij Eke, dank dat die briefskreun haast. Nou. En het liet hij ik absoluut net onverschillig, denk ik. Nee. Oren wie geweest jij, hè? Want dan verrassen we wij mensen in Lekker Eten maar Rijtsen. Kom maar eventjes maar naar boven. Daar staat een privéchauffeur in een Rolls Royce.